rommeliger. Met veel balverlies aan beide kanten. Grote kansen bleven uit, waardoor beide ploegen met een 1-1 stand gingen rusten. City wint Carabao Cup finale van Arsenal. Manchester City heeft zondagavond de Carabao Cup gewonnen door Arsenal 2-0 te verslaan op Wembley. Grote uitblinker was Nico O'Reilly, die vlak na rust tweemaal toesloeg en de wedstrijd daarmee besliste. Arsenal begon sterk, maar gaf het doel in een paar minuten volledig uit handen. Een blunder van bekerdoelman Kepa Arrizabalaga lag aan de basis van de nederlaag. David Raya is dit seizoen in wereldvorm bij Arsenal. Toch koos Mikel Arteta voor zijn bekerkeeper Kepa onder de lat. Bij Manchester City was er een zeldzame basisplaats voor Nathan Ake, die centraal achterin geposteerd stond. De openingsfase was duidelijk voor de ploeg van Arteta, die City onder druk zette met snelle aanvallen en standaards situaties. Sterke tweede helft. Hera geeft hoop. Deze energie moeten we vasthouden. De ploeg van Hera United heeft ondanks een nederlaag laten zien dat er volop strijd en ontwikkeling in het team zit. In een wedstrijd waarin het team al vroeg tegen een 2-0 achterstand aankeek, werd vooral in de tweede helft karakter getoond. Aanvalster Pauline blikte na afloop terug op haar invalbeurt van 45 minuten, waarin de ploeg alles op alles zette om terug te komen in de wedstrijd. Je gaat er heel anders in, vertelt ze. Je staat al 2-0 achter, dus je hebt eigenlijk niks meer te verliezen. Dan is het gewoon alles geven. Dat hebben we ook gedaan. Na rust was Hera de bovenliggende partij en werd de druk flink opgevoerd. De aansluitingstreffer viel, maar de gelijkmaker bleef uit. Het zat er echt in, aldus Paulina. Districtcommissaris Marvin Feyen sprak de jongens in aanwezigheid van de politie aan op persoonlijke gevolgen van geweld als de impact op de veiligheid en maatschappelijke ontwikkeling in het gebied. Volgens de districtsleiding gaat het om vroegtijdige schoolverlaters die om onduidelijke redenen betrokken zijn bij gewelddadige confrontaties. Naar aanleiding van klachten uit de gemeenschap werden de jongeren samen met hun ouders en verzorgers opgeroepen voor een zogeheten kroeto, een bijeenkomst om de situatie te bespreken. Tijdens deze bijeenkomst spraken met name moeders hun zorgen uit over het gedrag van de jongens. Er werd daarbij gevraagd om meer begeleiding en ondersteuning om verdere escalatie te voorkomen. Suriname en Nederland verdiepen samenwerking na eerste overleg ministers. Minister Melvin Bouva van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking heeft donderdag zijn eerste overleg gevoerd met de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, Tom Berendsen. Het gesprek vond digitaal plaats. Het onderhoud volgde op eerder contact tussen president Jennifer Simons en de Nederlandse premier Rob Jetten. Volgens beide landen stond het overleg in het teken van verdere uitwerking van eerder besproken thema's en het maken van concrete werkafspraken. Volgens het ministerie wordt gewerkt aan een bilaterale overeenkomst tussen Suriname en Nederland. Daarnaast staat later dit jaar een fysieke ontmoeting tussen beide ministers gepland. Tijdens het gesprek kwamen ook internationale spanningen aan bod en de mogelijke gevolgen daarvan voor beide landen. Bouva gaf aan dat Suriname nationale maatregelen treft om deze effecten op te vangen. Zo heeft president Simons een crisisteam ingesteld en wordt onder meer gekeken naar een prijsplafond op brandstof om de kosten voor burgers te beperken. Van Nederlandse zijde werd meegedeeld dat de goedkeuringsprocedure voor visumafschaffing voor houders van diplomatieke en dienstpaspoorten is afgerond.
Beide landen willen daarnaast verder werken aan aanvullende regeling binnen dit traject. Wereldbank benadrukt belang investeringen in waterzekerheid. De Surinaamse Waterleidingmaatschappij vraagt op Wereldwaterdag aandacht voor het belang van een duurzame en betrouwbare watervoorziening in Suriname. Ondanks de aanwezigheid van ruime zoetwatervoorraden blijft zorgvuldig beheer volgens het bedrijf noodzakelijk om ook toekomstige generaties van schoon drinkwater te voorzien. De SWM werkt momenteel aan meerdere strategische projecten om de drinkwatervoorziening te verbeteren. Zo loopt het Water Supply Modernization Program, gefinancierd door de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank. Dit programma richt zich onder meer op het terugdringen van waterverlies, de modernisering van productiestations en versterking van de organisatie. Daarnaast wordt gewerkt aan het Water Supply Infrastructure Improvement Project, ondersteund door de Agence Française de Development en de Europese Unie. Binnen dit project worden waterproductiefaciliteiten in Wanica en Marowijne gerehabiliteerd en gemoderniseerd. De SWM benadrukt het belang van bewust watergebruik en roept de samenleving op om waterbronnen beter te beschermen. Het bedrijf investeert daarnaast in opleiding van personeel en technologische vernieuwing om de watervoorziening toekomstbestendig te maken. Minister Bouva vertegenwoordigt president Simons op CALAC-top in Colombia. Minister Melvin Bouva heeft tijdens bijeenkomsten van de Community of Latin America and Caribbean States het belang van regionale samenwerking en internationale afstemming benadrukt. De meetings vonden plaats van 18 tot en met 21 maart in Bogota, Colombia. Tijdens de vergadering van ministers van Buitenlandse Zaken sprak Bouva zijn waardering uit voor de leiding van Rosa Yolanda Villavicencio. Hij wees op de uitdagingen waarmee de regio te maken heeft, zoals transnationale criminaliteit, illegale handel en cyberdreigingen. Volgens Bouva vormen veiligheid en stabiliteit de basis voor ontwikkeling. De regio wil een vredezone blijven, maar wordt nog steeds geconfronteerd met diverse dreigingen. Dialoog en vreedzame oplossingen blijven daarom essentieel, aldus de minister. Ook het belang van eerlijke financiering voor klimaatregelen kwam aan bod. Bouva benadrukte dat landen in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied gezamenlijk sterker staan in internationale onderhandelingen over klimaatverplichtingen. Stroomcrisis in Cuba treft Surinaamse studenten zwaar. Surinaamse studenten die in Cuba studeren ondervinden steeds meer problemen door de aanhoudende stroomcrisis op het eiland. De situatie verslechterde opnieuw nadat Cuba opnieuw werd getroffen door een landelijke blackout. Volgens internationale media ging het om de derde grote stroomuitval in maart, nadat een storing in de chemische centrale van Nuevitas leidde tot een nieuwe instorting van het nationale elektriciteitsnet. Ook op zondag 22 maart verliep het herstel van de stroomvoorziening moeizaam. De Cubaanse autoriteiten zetten zogenoemde micro-elektriciteitssystemen in om essentiële diensten zoals ziekenhuizen en watervoorziening gedeeltelijk draaiende te houden. In Havana hebben in de vroege ochtenduren van zondag slechts ongeveer 72.000 aansluitingen weer stroom, terwijl grote delen van het land nog zonder elektriciteit zaten. Docenten gestimuleerd om AI verantwoord in te zetten in het onderwijs. Het gebruik van artificial intelligence in het onderwijs vraagt om een nieuwe aanpak. Daarom stimuleert Better Prepared Suriname
docenten om AI op een creatieve en verantwoorde manier in te zetten in de klas, in plaats van het gebruik ervan alleen te beperken of te verbieden. Het onderwijsveld worstelt wereldwijd met de vraag hoe om te gaan met het toenemende gebruik van AI door studenten op verschillende onderwijsniveaus. Ook in Suriname speelt deze uitdaging. In dat kader organiseerde Better Prepared Suriname een online informatiebijeenkomst over dit onderwerp, gevolgd door een workshop voor een geselecteerde groep deelnemers waarin dieper wordt ingegaan op de toepassing van AI in het onderwijs. Volgens Mildred Demon, projectleider bij BPS Suriname, kan de eerste sessie als geslaagd worden beschouwd. Er was gerekend op 250 deelnemers, maar er kwamen 180 aanmeldingen binnen. Uiteindelijk logden iets meer dan 130 apparaten in, wat volgens haar te maken had met het feit dat docenten op scholen vaak samen achter één laptop deelnamen aan de sessie. 2 mannen beroofd en mishandeld achtergelaten langs Helena Christinaweg. 2 mannen zijn in de vroege ochtend beroofd en mishandeld en vervolgens langs de Helena Christinaweg achtergelaten. Beide slachtoffers raakten gewond en moesten per ambulance worden afgevoerd naar het ziekenhuis. Aanvankelijk kreeg de politie een melding van een aanrijding tussen Toyota Noah en 3 bromfietsers aan de Magenta-kanaalweg. Toen de politie ter plaatse arriveerde, bleek echter dat er geen sprake was van een verkeersongeval, maar van een beroving. Uit het voorlopig onderzoek bleek dat de slachtoffers waren mishandeld en beroofd van hun busje en andere persoonlijke goederen. Na de beroving werden de mannen gewond langs de weg achtergelaten. Beide slachtoffers zijn met een ambulance overgebracht naar de spoedeisende hulp van het academische ziekenhuis Paramaribo voor medische behandeling. De politie is een onderzoek gestart naar de beroving en de daders.